Een tiegenwarme simmerdag wie het duurt, maar er stier ik nog aardig wat wien uit het zuiden en zuidoosten waai en dus terugte een waschkoging voor de watersporter. Ja, jongnesken, nou het zult dan 24 graden wezen om een urenwacht. Dat wil zeggen, zo tussen de 21 en 24 graden en dan hebben we het door heeg simmerwaar. En ik had van nu al eerder zijn, dan lijkt het wel juli, lijkt het augustus, maar het is gewoon zo'n mooie. Vannacht hebben we door temperaturen tussen de 12 en de 15 graden en vrij helder waar. Ik nog wel eens even wat bewolking. Wien matig en krachtig. De krachtige wien in het kust- en watergebied uit het zuidoosten waar je het zuiden. Ja, en dan hield die waschkoging voor de watersporten nog altijd. En dan morgen dag. Alweer een tierenwarme simmerdag. En een dag maar zinnen. Maar staar gewoon ik meer bewolking. Ja, de stroom treft het wat minder. De bewolking is er wat jetter. Letter in de maandtijd, in de midden. En de temperaturen nog altijd een tierenheeg. 24 graden op de eiland, 26 en 28 graden op het Versteloon. Maar de wind is er. Krachtig. Krachtig van 6 voor het kust-watergebied. Is er maar en uit het zuiden en zuidoosten mei. En dat betekent een serieuze waschkoging, allandige wind, sterke allandige wind van de watersporter. En dan zetten we terug naar de joentijd en de nacht. Staan er gewoon kans op een ruim of tonger bij. Manje, tiesje, waasje, treien droege dagen. Maar temperaturen op manje om en bij de 23 graden heen, tiesje 22 en waasje 20 graden. Dan wordt het minder warm, maar is het nog altijd een simmer. We moeten morgen, nee, manje, maar weer even in het waarsje.